Mijn vader die vraagt net aan mij, is winnen een paard of een pony? Hey, ik ben Marina, ik ben 13 jaar en ik ben blind. Dit is Percy, hij is 24 jaar en ik lease hem 2 keer in de week. En elke vrijdagochtend zien jullie een video van ons twee. Kijk, plezier! Hallo mensjes! Hallo! Nou, ik zit in de auto met mijn vader en we gaan nu... Ja, ik zou deze week een speciale Percy vlog uploaden. En dat is dat mijn vader en ik samen naar Percy gaan. Hè, pap? Ja. Want papa is een beetje aan het slapen. Nee, mijn papa is even weg aan het Niet slaapwandelen, maar slaaprijden. Ja, slaaprijden. Maar het zit dus zo, mijn moeder die moet werken tot 9:00, dus tussen 9:30 ongeveer thuis. En om daarna nog naar Percy te gaan, dat wordt hem niet. Pst. Oh. En, we gaan dus zo eerst uitmesten. We zijn een beetje rond geweest, want mama heeft de sleutels van de kast, dus we moeten even op Marion wachten. En hoe laat komt Marion? Tussen 6:30 en 7:00, heb ik nu al 2 keer gezegd. Maar waarom zijn we dan zo vroeg? Omdat we eerst moeten uitmesten, dan hebben we de kast niet voor nodig. Luister nou eens naar wat ik zeg. Ja, jongens, ik ben mijn een vader man. Luistert echt nooit. Maar ook vaders echt, luisteren echt, niet, echt dat is nooit normaal. Gewoon. Hier, vraag maar aan de kijkers. Luistert jouw vader goed of slecht? Nou, vraag jullie kunnen hier de poll invullen. Ja. Luisteren jullie vader goed of slecht? Nou, alle vaders luisteren gewoon slecht. Ja, inderdaad. Want vrouwen praten gewoon te veel, dat is het. Nee, want vaders luisteren gewoon niet. Ja, maar met consumptie. Eerst... Grapje, man. Au. We gaan dus eerst uitmesten. En daarna ga... Nou, ik ga uitmesten. Ik ga dat hem niet laten doen. Dat is groot, hoor. Ja. Echt, jongens. Hij is wel liever. Maar we gaan eerst uitmesten en daarna denk ik eens eten doen. En dan moeten we even lopen met hem. En koelen. Dus... Iedereen. Tot zo! Nou, ik heb net uitgemest en hier is de kruiwagen. Ja, helemaal vol. En Percy die staat even op de poetsplaats. Maar soms moeten we wel eens 2 of 3 kruiwagens doen. Dus dit valt nog wel mee. Op zich. Heb je overal gekeken? Ja. Ik heb hem helemaal uitgemest. Nu staat hij lekker op de poetsplaats. Pap, waar moeten we hem inzetten? Wat zei je nou? Hè? Over de kermis? Even wachten hoor, want nu ben ik een beetje de weg kwijt. Waar moet dit allemaal van de poep? Nou, als je gaat naar waar hebben we die kruiwagen vandaan? Ja, hier. Nou, volgens mij daar ergens heen. Ja, maar hier hebben ze allemaal hekken eromheen gezet. Ja, dan moet je even de opening zoeken. Oh, jongens, echt. De opening? Wacht, hè, lieverd. Ach, oh, gosje. Ach, oh. Ja. Ik had ook alvast... met mijn vader had ik alvast wat eten gemaakt wat hij morgen krijgt. Want dat kan ik allemaal zonder sleutel. Maar nu heb ik toch echt sleutel nodig, dus nu moeten we even wachten op Marion. Die kan elk moment komen. Mina, wat is er? Hé, hey, lieverd. Mijn vader die vraagt net aan mij, is winnen een paard of een pony? Echt. Kijk. Ik zei, dit is een pony. Nee hoor, grapje, maar paardje heeft winnen. Ja. Papa? Ja? Hoe vind je het? Leuk. Ja? Ja hoor. Waar gaan we nu naartoe? Nu gaan we wachten op Marion. Oké, hier bij Percy? Ja, bij Percy. Is goed. Hé, jongen. Ah, lievertje. Is je blij, hè? Ja. Ik moet even wachten. Op je mama wachten. Ja. Percy, kijk uit. Even kroelen. Ja. Kom maar. Hi, nou sorry, ik had nog niet heel veel gefilmd, want het was allemaal een beetje hectisch en zo, want Percy was een beetje aan het vervelioen. Maar we hebben nog lekker heel lang met hem gestapt, 20 minuten. En daarna heb ik lekker gekoeld. Zijn beentjes helemaal afgespoten en zo. Het is echt altijd zo lekker. En alle dekentje opgelegd en dan weer gekookt, zeg maar, zijn eten gemaakt. Pap, hoe vond je het? Ja, super gezellig. Ja? Leuk. Ja hoor, ga vaker mee. Ja, absoluut. Wat vind je het leukste aan Percy? Ja, hij is lief. Mm-hmm. Gewoon echt lief gewoon. En, ja, gewoon super lief. Gewoon super lief? Ja. En wat vond je het leukste vandaag om te doen? Lopen. Lopen? Buiten lekker, in het zonnetje. Ja? Ja hoor. Goed zo. Ja. Ik ga vaker mee, absoluut. Ga je vaker mee? Oh, ja, dat is hoor. Leuk. Stal uitmesten en borstelen en... Hij heeft ook gepoetst, hè? Gepoetsen. Ja. Oh, man, ik word daar wereldkampioen in. En dan nog rijden, hè? Ja, oh god, dat gaan we niet doen, pap. Ik kan nog 2 ponies tegelijk rijden. Naast elkaar, hè? Zet ze naast elkaar. Pjoe! Ik ga als een raket met ze, hè? Ja, serieus. Ja, sorry, ik ben een beetje ziek vandaag. Maar het gaat allemaal mannen, die maken het altijd erger dan dat het is, jongens. Ik ben een beetje ziek vandaag. Ja, maar ik ben toch hartstikke ziek, man. Ja, zie je, mannen maken het altijd erger. Ja.
Dat is echt altijd zo. En Fursie is ook wel een beetje stout, hè? Fursie stout, stout. Hij was een beetje stout. Hij ging eten de hele tijd, maar dat mocht niet. Ja. Weet je nog? Ja. En toen ging jij lachen, maar dan moet je niet lachen, moet je boos zijn. Ja. Nee, ja. Ik moet me nu even concentreren op rijden, hoor, jongens. Want ik ga ook even filmen dat hij twee ponies tegelijk gaat rijden. Ja, ja, dat wel. Dat lukt me wel, hoor. Lukt jou dat? Ja, hoor. Dan mag je mee gaan doen naar de Olympische Spelen. Twee ponies tegelijk rijden. Yep. Nou, jongens, we probleemloos. Probleemloos. Eerst maar eens proberen om op één pony tegelijk te rijden, want dat gaat dan niet. En zonder zadel, hè? En zo. Ja, dat gaat goed komen, hoor. En één hoofdstel zeker. En ik ging nog 5 feitjes over Fursie doen, die jullie nog niet weten. Of nou ja, het zijn niet echt allemaal feitjes, maar gewoon dingetjes die wij doen met Fursie. Feitjes van hem, dingen over hem, die jullie waarschijnlijk nog niet weten. Dus laten we maar beginnen. Als eerste heb ik... wacht even. Nou ja, als het koud is, is Fursie altijd super chagrijnig. Zeg maar, als het warm is, is hij heel lief en heel langzaam. Of nou ja, gewoon normaal tempo, voor hem langzaam. En als het koud is, is hij echt niet normaal chagrijnig. En gaat hij snel, jongen, dat wil je echt niet weten. Hij gaat echt zoef gewoon. Misschien zien jullie dat ook wel in vlogs, zeg maar, van de winter. Als het winter is, dan gaat hij echt gewoon niet normaal snel. De tweede is dat hij zeg maar heel erg gericht is op Marion. Want ik bedoel, pas als ik aan het rijden en Marion die was er, hij deed hartstikke goed zijn best, weet je. Of nou ja, deed gewoon normaal. Marion die liep weg en sjoef, hij ging er keihard vandoor. En hij begon helemaal niet te luisteren en alles. Dan moet ik hem echt aanpakken. Maar als Marion erbij is, moet ik hem ook aanpakken. Maar echt veel minder dan als Marion er wel bij is. Dat is echt heel grappig. Marion is trouwens zijn eigenaresse. Ik moet Fursie altijd even gimmen. En dat klinkt heel raar, maar dan doen we zeg maar, dat is goed voor zijn nekspieren. En dan moet hij even loskomen, weet je wel. Nou, dat doen we dus altijd met een stukje wortel. Dan doen we hem helemaal naar beneden, helemaal naar links naar beneden, helemaal naar rechts naar beneden. En dan heeft hij dus even goed zijn nek getraind. En dan na elke beweging krijgt hij een stukje wortel. Dus dat doen we altijd na het rijden, want dat is goed voor hem. De vierde is dat Fursie tijdens het rijden meestal heel braaf is en bijna nooit bokt. Hij heeft 2 of 3 keer gebokt bij mij, denk ik, zoiets. En dat was allemaal achter elkaar. Maar als je hem gaat longeren, jongen, dan gaat hij helemaal los. De volgende keer gaat mijn moeder het filmen. Maar als ik ziek ben, dan gaat mijn moeder hem altijd longeren. Dus pas ook moest ze hem gaan longeren en hij ging bokken en doen. Dus iemand zei zo, ja goed, dat Marina er niet op zat. Maar toen zei mijn moeder, nou, ik vind dat echt leuk, jongen, als hij lekker gek doet. Oh, ik hou daar zo van. Nee, grapje, maar ik vind dat wel gewoon leuk. Maar helaas liet hij dat niet. Nou, hij gaat soms echt wel kaart rennen. En dan val ik er echt bijna af of zo. Want dan doet hij gewoon... Fursie is zeg maar zo... Hij springt over in de rechtergalop. Dat moet hij niet doen. En dat zou hij hem ook gewoon aan het afleren. Maar ja, dat leer je niet af. Ik bedoel, doet hij al heel zijn leven. Hij is nu bijna 25. Ik bedoel... Maar we geven hem wel op zoek. Ja, weet je... Dat doet hij als je te ruw bent met de teugels. Soms springt hij dus over. Dat doet hij gewoon bij iedereen. En dan... vlieg ik altijd gewoon bijna uit. En dat is altijd op de rechterhand, weet je wel. En dat is echt... En soms ook gaat hij rennen en dan maakt hij zijn beweging naar links, naar rechts, naar links. En dan vlieg ik ook half af. Dus echt... Ja, ik bedoel, Fursie is heel lief. Hij zou nooit, maar ook nooit bewust iets doen. Maar als je hem gaat logeren... Ik zal maar uitkijken. En de laatste is... Winnen en Fursie zijn hele goede vrienden. Maar het gaat eigenlijk meer over winnen, maar dat maakt niet uit. Winnen altijd in de paddock, zeg maar, met Fursie. Gaat winnen, zeg maar, zich heel groot maken. Dat is alleen in de paddock. En wij zijn ze echt beste vrienden. In stal ook. Ze zijn altijd heel lief tegen elkaar. Alleen in de paddock gaat winnen Fursie altijd opjagen. En wordt Fursie helemaal bang en gek. En dan gaat hij keihard rennen. En winnen dacht aan. Dus ik vind dat wel lekker als hij even in de paddock heeft gestaan. Met winnen. Want meestal is hij dan wel wat rustiger. Maar ze zetten hem nu niet meer met winnen in de paddock. Nu alleen nog maar met Wendy. Dus nou, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Nou, dit wisten jullie als het goed is allemaal nog niet over Fursie. Als jullie het leuk vonden, kan ik dat ook wel doen over Kai en Star. Of nou ja, van Star. Ja, kan wel. Nou, vooral in ieder geval over Kai. En over Luca en zo. Over mijn huisdieren. Wil ik dat ook wel doen, dus dat leek me wel leuk. Maar ik had pas ook, volgens mij, 30 feitjes over mij. Maar ik weet niet meer hoeveel er waren. Of 25 of 30. Volgens mij 30. En was ook wel een succes volgens mij. Dus als jullie leuk vinden, laat even weten. Laat ook weten wat jullie van deze video vonden. Want
Ja, mijn vader ging mee. Hij vond het helemaal geweldig. Echt, oh. En laat weten als jullie ook een paardrijden zitten of dat jullie ouders ook van paarden houden. Of helemaal niet. Of er bang voor zijn misschien. En als je niet op paardrijden zit, ach, wacht, geeft het. Nou, ja, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Abonneer op mijn kanaal. En ik ga jullie alvast wat verklappen over de weekendvlog. Want er blijft een vriendin bij mij logeren. Ik ga nog lekker niet zeggen wie, maar dan weten jullie alvast iets. Nou, doei doei. Oh ja, en nog iets over je vriendin. Het is niet Daphne of mij. En jullie zien er wel soms, maar niet vaak. Dag. Nou, ook al geabonneerd? Doe dan een duimpje omhoog. En bedankt voor het kijken. Doei.